I know so much, but I say not so much. Sometimes there comes something out of me, just so as now. Good health to you. Ton had een contact, of hij stond erg open of zoiets voor universele dingen. En menselijke dingen zeiden hem eigenlijk niks. Daar had hij helemaal geen contact mee. Dat herkende hij amper. En dat maakt natuurlijk ontzettend eenzaam, vooral als kind. Want je woont in een wereld waar je niks mee te maken hebt. Hij moest dus iets verzinnen waar hij dan toch contact mee had. Ja, als kind kun je dat nog niet verzinnen. Dan voel je gewoon alleen maar eenzaam en je snapt er niks van. Dus op een gegeven ogenblik, toen hij in de 20 was hij toen al, toen werd het zo'n totale eenzaamheid dat het niet meer kon. Toen raakte iets hem emotioneel heel erg. En toen kwam er ik denk een inhoud uit zijn ziel tevoorschijn die er om schreeuwde om geleefd te worden en die hij niet langer kon negeren. Hij wilde hem ook helemaal niet negeren, maar hij wist niet hoe hij hem moest leven. Maar toen spoelde het gewoon helemaal over hem heen en toen ging hij dus naar Zandpoort, in een gekkengesticht. Tegenwoordig heet dat dan een keurig netjes inrichting. En daar kreeg hij een soort rust. Van buitenaf dus rust. Hij vroeg ook echt om een isoleercel. Waardoor hij die dingen tevoorschijn kon laten komen zonder dat ze gevaar konden. En omdat hij dus daar de rust kreeg en de veiligheid om die dingen die tevoorschijn kwamen tevoorschijn te laten komen, kon hij ze in zijn bewustzijn tot vorm laten komen. En ze namen dan de vorm aan van God en Maria en de Christus. Maar het zijn natuurlijk heel universele beelden die in elke cultuur dat soort namen krijgen. En hij voelde zichzelf de Christus, degene die gekruisigd wordt. En het zijn beelden die heel diep in ieder mens leven.
Alleen, de meeste mensen kunnen toch aardig in de wereld terecht en dan kunnen ze die beelden rustig daar beneden laten sluimeren, maar toch hebben ze die honger ernaar. Het is de basis van je ziel. En alles wat je daar bovenop leeft is, ja, dat is hoe je je handhaaft in de wereld. Dat gaat lang niet zo diep als die beelden, die archetypen. Hij zonderde zich dus hoofdzakelijk af, omdat alles heel hevig altijd op hem afkwam. Als hij iemand ontmoette, kon hij dagenlang niet werken, want dan was nog altijd die persoon in hem. En hij had ook gewoon voor zijn eigen rust had die afzondering nodig. En het was niet alleen mensen, het was ook bijvoorbeeld de zon. Hij hield niet van de zon. Het was daglicht en die dag dat bezige. Dat vond hij maar niks. De nacht vond hij wel fijn. En als hij zich niet afzonderde, dan ging dat dus niet. Want hij begaf zich zo totaal in de dingen. Hij begaf zich ook totaal in de mensen die hij ontmoette. En dat waardeerden mensen natuurlijk heel erg. Die voelden zich helemaal gezien en begrepen. En zoveel aandacht kregen ze nooit van iemand. Maar het maakte hem helemaal leeg. Of eigenlijk te vol met hen. Met die mens. Je kan niet ja zeggen, want ja roept nee op. En nee is even later dan ja, dus je hebt tijd geschapen. En als je mu zegt, dan ben je in het stille moment. Hij had heel sterk zijn hele leven dat hij iets anders iets wilde meegeven. Hij was echt wel wat dat betreft wel een soort leraar. Hij had ook echt daar behoefte aan. Hij zag dus de rijkdom en dat wilde die anderen dan ook duidelijk maken of geven. Maar toen hij ouder werd, merkte hij dus dat er eigenlijk vrij weinig belangstelling voor was. In zijn werk, dan kochten ze het omdat er Anton Heijber onder stond en dat hij bekend was, maar niet om wat erop stond. Zulke soort dingen, wat hij dan merkte. Maar of iemand zijn kunst heel mooi vond, dat zei hij niet zoveel. Het ging echt om dat uitdragen. En ik denk dat hij daarom ook etser was, dat hij dus via etsen, dat is vermenigvuldigen, dat is echt uitverspreiden, uitdragen. Net als boeken drukken. Je gedachten verduizendvoudigen. En dat hij altijd wilde werken, dat kwam omdat hij iedere dag
opnieuw moest beginnen. Hij was, werd nooit iemand. Er kwam nooit een ik tevoorschijn. Dus iedere dag moest hij helemaal opnieuw bewijzen wie hij was. Dat hij iets kon, dat hij iets betekende. Daarom moest hij ook alsmaar doorwerken. Steeds werken, werken. En daarom heeft hij ook zoveel dingen gemaakt. Hij moest constant bewijzen. En hij maakte ze, nou, zoals iemand huiswerk maakt. Zo van, hij moest dat. Hij moest 100 af hebben. Of hij moest er 200 af hebben. Want dan was er iets, dan had hij iets gedaan. Een ding maken, dat, ja, dat ding, dat moet dan aan zoveel voldoen. Maar als hij 200 dingen maakte, dan was het aantal verbeterd. En hij maakte ze als een meditatie. Dus ook als huiswerk, maar ook als meditatie. Zo, alles maar diezelfde beweging, wat ook heel rustgevend voor je geest is. Zijn meestal zijn voer over de rand gooien. Kom maar, kom maar. Kip, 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 kip. Kom kijken dan. Ja, ze denken aan Mola, je hebt niks. Hè? Niks, je hebt niks. Geluiden zijn altijd leuk. Nu heeft geen kunst. Daarom zijn de kunstenaars zo bezig met geweld daar kunst in te leggen, maar het nu heeft geen kunst. Daarom is mijn werk nu erg eerlijk, maar het heeft dus niet iets waardoor ander het hebben wil. En dat is ja zo. Dan ben ik vrij. Want ik sta buiten de begeerte. Ik sta buiten de begeerte nu. Niemand begeert wat ik doe. Niemand begeert wat ik doe. En daarom ben ik vrij. Het kan ook niet ontdekt worden. Het heeft alleen karakter. Karakter heeft het. Dat is net als in de wereld. Een vrouw met karakter is vaak alleen en een begeerlijke vrouw zonder karakter. Is niet alleen, wordt begeerd.
Waarom doe je iets? Waarom doe je iets wat niemand hebben wil? Ja. Nou. Dat is de echte mislukking. De echte mislukking. Geloven. Geloven. Dat. Niet geloven dat het ooit wat is. Niet geloven dat het ooit wat is. Maar echt geloven. In de Heilige Maria. Christus, echt geloven, echt geloven, kijk, contemplatief aanwezig zijn, echt geloven, het doen voor dat de Maria, het doen voor dat de Maria er is. Het doen voor dat de Maria er is. Niet wachten op het applaus. Het doen voor in abstractie aanwezig zijn. Het doen voor dat ze leeft. Haar levend, haar levend houden. Haar levend, haar levend laat zij iets aantrekken. Niets aantrekken van wat er ook gezegd wordt van de Maria. Altijd, iedere dag, de Madonna eren en zelf voelen dat je in wezen onbevlekt ontvangenis ben, dat je je bevlekking jezelf aanhaalt, maar dat je dat niet bent, dat je een leven lang nodig hebt tot oud worden toe, om te voelen dat je onbevlekt ontvangenis bent, dat je de ontmoeting bent tussen de Heilige Geest en de Madonna. De ontmoeting bent. Dat je de ontmoeting bent zelf, de ontmoeting bent. En dat je iedere dag die ontmoeting in je plaats ook gewoon opschrijven, ontmoeting, Heilige Geest met de Madonna. En dan overtuigd zijn
van je onbevlekte omvangenis. Thank you.